Ben jij ook fan van vijgenbomen? Vandaag leer ik je hoe je vijgenstekken kan kweken. Het is een praktische methode waarbij je eigenlijk niet zo heel veel moeite hoeft te doen en toch supergoeie resultaten kan behalen. Goeiedag lieve mensen en welkom bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. Stop! Voor je begint, selecteer een goede stek. Hoe doen we dat? Nou, als je op de plant gaat kijken, dan kan je zien als dit de tak is, daar komen op een gegeven moment blaadjes aan. De ene groeit zo, de andere groeit zo. En in principe dan heb je de tak zo, het blad groeit zo. En daartussenin, die ruimte die je dan overhoudt, ja, dat noemen we de oksel. Dat is ook een beetje vergelijkbaar met de oksel van de mens. Als je zo de tak hebt en zo het blad, hier zit dat gat. Nou, dit is de oksel. In die oksel zit het oog. Als je normaal zo de tak hebt en de bladeren zitten er nog aan, dan staan die blaadjes een beetje zo. Heb je zo de tak en zo het blad. Dit gat hier is net als bij het mens de oksel. En in dat oksel, daar zitten ogen in. Als die nog niet actief is, is het een slapend oog. Als die wel actief is, ja, dan is het gewoon een actief oog. Dan komt er ook een knop in en die knop die kan weer uitlopen. Dus als je minstens 3 ogen op je plant hebt zitten, dus 1, 2, 3, dan is het een gezonde stek. En hij moet minstens potlooddikte zijn. Het is ook belangrijk dat de tak niet te lang is. Kijk, stel ik zou eens een tak pakken van dit formaat en ik steek die in de grond. Dat gaat uitdrogen, dat komt niet goed. Of je moet hem echt heel diep in de grond steken, dan zou het misschien kunnen. Maar als je hem heel diep in de grond steekt, daar zit geen zuurstof. Dus dan heb je kans dat hij weer gaat rotten. Dus je kan hem beter een stukje kleiner maken, er gewoon 2 stekken van maken. Of ja, op dit formaat zelfs 3. En die in de grond steken. En, sterker nog, op dit formaat doen ze het ook gewoon prima. De tak mag niet te lang zijn, omdat hij dan sneller uitdroogt. Of je moet hem heel diep begraven. Bij sommige vijgenrassen blijven de takken van nature wat dunner dan bij andere. Zoals bijvoorbeeld bij de rassen Little Miss Figgy of de All-Year Hector. Kijk in dat geval vooral naar het aantal ogen. Als er maar in ieder geval 3 aan zitten en die tak zelf in ieder geval potlooddikte is, of in de buurt daarvan, is de stek geschikt. Kleinere of dunnere takken dan dit kunnen ook gewoon nog wortelen. Maar deze kleintjes groeien vaak veel langzamer. Dus ja, beter gewoon die grote aanhouden. Het basisprincipe voor vijgenstekken is eigenlijk heel eenvoudig. Het komt erop neer dat we zo'n tak kiezen van 10 à 15 centimeter. Dat die minstens 3 ogen heeft. En dat we hem voor 2/3 in de grond begraven. Dit zorgt ervoor dat het merendeel van de tak onder de grond zit. Maar er wel in ieder geval 1 oog nog boven de grond uitsteekt. Zodat die knop die daarin gaat vormen, genoeg zonlicht kan pakken en gelijk kan doorgroeien. Dat hij niet vanuit de grond eerst nog helemaal naar boven moet vechten. De eerste methode is eigenlijk de makkelijkste. En ideaal als je heel veel stekken uit je eigen tuin zelf wil stekken. Het voordeel hiervan is dat je ze gewoon bijna niet hoeft te verzorgen. Je steekt ze alleen in de grond en that's it. Het nadeel ervan is dat er misschien een paar uit zullen vallen. Dus als het om dure stekken gaat, is dit misschien niet de meest ideale methode. Maar als je dus net je eigen boom hebt gesnoeid en je hebt een boel stekken die je graag wil wortelen om uit te delen aan vrienden en familie, is deze methode perfect. Dus je pakt gewoon de stek, je steekt hem in de grond. Zorg ervoor dat in elk geval 1 oog erboven uitsteekt. En that's it. En op die manier kan je zo de hele rij vol zetten. Als je ervoor kiest om ze dicht op elkaar te zetten, dan kan het zo zijn dat je ze later nog even moet verplanten. Maar dat maakt natuurlijk verder niet uit, dat kunnen ze prima hebben. Het is optioneel om er ook stekpoeder bij te gebruiken. Maar vijgen zijn zelf heel makkelijk in wortelen, dus het is niet echt nodig. Het kan. Als het om dure soorten gaat, doe het wel. Gaat het gewoon om zo'n eentje als deze uit je eigen tuin, waar je er eigenlijk meer dan genoeg van hebt staan. Waar je denkt, ja, als er een paar uitvallen, dat maakt niet uit. Ja, dan zou ik zeggen, doe er geen stekpoeder op, want het kost alleen maar extra geld als ze het toch wel aanslaan. Maar ja, dat is dus afhankelijk van eigen voorkeur. En dit soort dunne takjes, ja, die zijn te dun. Die mogen weg. Als het warmer wordt, moet je de stekken vochtig houden, maar zorg ervoor dat ze niet gaan rotten door te nat te staan. Rond juni of juli beginnen deze stekken vaak uit te lopen. Ze zijn eerst nog onder de grond volop druk bezig met wortels maken, dus kijk niet verbaasd op als de andere vijgen eerder uitlopen dan de stekken. Als je jouw planten een voorsprong wil geven, dan kan je ervoor kiezen om ze binnenshuis op te kweken. Zelf hier zet ik ze in de vensterbank op het zuidraam, maar je kan er ook voor kiezen om ze zelfs onder een kweeklamp te zetten. Dat is nog veel beter voor de planten. Het handige is dat je ze op deze manier onder controle houdt en er dus voor kan zorgen dat ze niet uitdrogen. Dit is ook heel belangrijk. Om dat nog makkelijker te maken, kan je er ook voor kiezen om ze in een grote plastic bak te zetten. Dat doe ik ook altijd als ik kruidenstekjes maak en daar heb ik een complete video over gemaakt. Dus ik zou zeggen, kijk die even als je dat interessant vindt. En ja, we gaan gewoon de stekken in de grond steken. Eventueel kan je er ook nog voor zorgen dat je een laagje vulkaansteentjes of lavameel bovenop de aarde neerlegt. Of een ander niet-organisch materiaal.
Dit zorgt ervoor dat varenruilmugjes het veel moeilijker hebben om de aarde in te gaan en daar hun eitjes te leggen. En daarmee voorkom je dus ook varenruilmuggen. Het voordeel van ze hier binnen laten wortelen is dat ze meteen gaan wortelen, omdat ze dus warm staan. Het nadeel is dat ze ook snel uitlopen als ze eenmaal geworteld zijn en dan wel voldoende licht nodig hebben om goed te kunnen groeien. Het kan dan helpen om ze wat koeler te zetten, zodat ze minder licht nodig hebben, omdat dat altijd in verhouding met elkaar staat. Dus dat je ze dan rond 15 graden zet en dan dus het liefst bij het zuidraam. Op deze manier behoud je de voorsprong in plaats van de planten te verzwakken door een gebrek aan licht. Als je een goede kweeklamp hebt, kan het nog een groot voordeel zijn om ze daaronder te kweken. Daarmee krijgen je planten namelijk sowieso een flinke voorsprong. De derde methode is handig als je het proces wil uitstellen. Maak de takken schoon, bewaar ze in een gesloten zak in de koelkast. Heel eerlijk, zelf gebruik ik deze methode nooit. Ik kies er altijd voor om de stekken gelijk te laten bewortelen als ik ze gekocht heb. En als ik het van mijn eigen bomen aan het stekken ben, dan doe ik het gewoon buiten in de volle grond. Want van mijn eigen bomen heb ik toch wel genoeg stekmateriaal. Ze hoeven niet per se allemaal aan te slaan, als de meeste maar lukken. En dat lukt met die methode wel. Toch wil ik graag uitleggen hoe het op deze manier gaat. Want sommige mensen die wachten gewoon liever tot het voorjaar. Dan is het wel fijn dat je weet wat je dan moet doen. Om vijgenstekken steriel te maken voor opslag in de koelkast is de beste methode het reinigen met waterstofperoxide of een verdunde bleekoplossing. Waterstofperoxide kan in een spuitfles worden gebruikt om de stekken te behandelen. Meng gelijke delen waterstofperoxide van 3% met water en spuit dit mengsel op de stekken. Laat het even inwerken en dep het daarna voorzichtig droog met een schone doek. Dit zorgt ervoor dat eventuele schimmels of bacteriën worden gedood zonder de stekken te beschadigen. Bleekwater kan worden gebruikt door een verdunde oplossing te maken. 1 deel bleekmiddel op 10 delen water. Het is belangrijk de stekken kort in deze oplossing onder te dompelen en daarna goed te laten drogen om te voorkomen dat er resten achterblijven. Dit maakt de stekken veilig voor verdere bewaring in de koelkast. Bleek is een schoonmaakmiddel. Draag hierbij handschoenen. Door deze methode toe te passen kun je de vijgenstekken steriel maken en klaarstomen voor langdurige bewaring in de koelkast. In de koelkast blijven schone, droge, maar niet uitgedroogde stekken in rust zonder te rotten. Als het warmer wordt, haal je ze eruit en laat je ze buiten wortelen, in pot of volle grond. Meestal rond april of mei. Dit zorgt ervoor dat ze rond juni à juli weer uitlopen. Met deze 3 methodes kan jij aan de slag om je eigen vijgen te stekken. Wil jij nog tips krijgen om de vijgskeleteermot in het voorjaar te voorkomen door vogels naar je tuin te lokken? Bekijk dan mijn video over de moestuin winter klaarmaken. Hartstikke bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.